BNN Podcast. Dit is de Hit Top 10. Leuk dat je luistert naar de hitlijst van onze regio, samengesteld door Popplaza Pelemaas, de Muziekkantine en Omroep BNM. En we bespreken de stijgers, dalers, maar natuurlijk allerbelangrijkste lokale muziek van lokale artiesten. Alle 10 komen ze natuurlijk weer voor je op een rij. En we beginnen met, jawel, de nummer 10. Dit is de Venloze band Mensenkinder met Op de Zuk. Neem eens met wat het betekent. Dat gedunst dag in dag uit. Ja, ik heb er echt genoeg van. Ik wil gewoon eens even doen. Ja, dus ga ik niet de school doen. En hoor ik dansen op de zak. Ze kunnen het niet nog meer vertellen. Ik kom op zoek op het gedrag. Nummer 10 was dat in de Hit Top 10 Mensenkinder. Nog vele jaren zijn ze actief. We blijven in Venlo. Daar vinden we de Herfsthanenband. Zij brachten een aantal nieuwe nummers uit begin dit jaar. En één daarvan wordt veel gedraaid op de radio. Dichtbij alles. De Herfsthanenband vinden we op nummer 9. Want dichtbij is alles, alles wat ik van ik wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag en als ik tegen al zing, dan begin ik al te zwijten. Dichtbij is alles, vorm zoals ze vallen voor mij. Maar het enige probleem voor mij is dat ik ga niet durven zoals ze op te wijten. Ik zou echt niet willen weten wie het is om nog te leven zonder dich. Dus ik zag dich zuster prachtig goed en ik kreeg een kus op mijn snoer. De Herfsthanenband op 9 met Dichtbij alles. We gaan naar 8. Daar vinden we ook veel Pelemaas die vertegenwoordigd is in het Limbo-project. Marijke Gijzen schreef een nummer voor dat Limbo-project waar Pim van Wielik uit Kessel tegenwoordig een van de leadzangers is. Het gaat over dromen, je levensdruim. In het nieuwe nummer van Limbo-project deze maand op 8. Du bist het stille verlangen, waar ik nog vangen, liggen in het duister. Onuitgesproken gedachten in de stille nacht, het duister schiet. Wie jij de schaduw neben mich, zo raak ik dich niet kwijt. Onzichtbaar aan dich verbonden, weer teruggevonden, het duister schiet. Limbo-project, Midden-Limburg vooral. En we blijven daar ook. We gaan naar Roggel. Daar vinden we Cas Ronkers, die zich Cornelius Leonardus noemt. En deze maand heet het nummer dat hij heeft gemaakt Ik Denk aan Dich. We vinden hem op 7. Als ik aan dich denk, dan denk ik aan me. En als ik aan me gedenk, denk ik aan dich. Bij alles wat ik doe, zie ik dich voor mij. Ik kan dich niet missen, ik hou van dich. Oh, ik hou van dich. Oh, ik hou van dich. In de Hit Top 10 stomen we door naar nummer 6. Daar vinden we het Nevenproject. Het project van Jacques Poels en zijn neven, waaronder eentje uit Panningen. Nieuw nummer uitgebracht. Ze staan de komende maanden veel in theaters, hebben een theatertour. En Pont d'Amour vinden we op nummer 6. Ik bouw een liefdesbrug van stof en stevig schoen. Niet te zacht, niet te stug, daar lig ik en ik door. Als je op liefde, daar rol ik nou toe. Over de brug van de liefde, ik was vergeten hoe ik bouw een liefdesbrug. Van stof en stevig schoen, niet te zacht, niet te stug, daar lig ik en ik door.
En van het nevenproject door naar Pelema's band Badraaf bracht een nieuw nummer uit. Serve the Light op nummer 5. Ja, veel nummers. Dialect, Nederlands, maar dus ook Engels. Badraaf op nummer 5 uit Pelema's. Nummer 4, een nummer dat zangeres Linda Zermans uit Venlo maakte met Frans Hermans. Wat er zich dich niet ken Lotte Goon. We vinden het nummer op nummer 4. En ik probeer het, jo, ik doe echt mijn best, maar wat gebeurt er? Als ik me vergeet, wat als de tijd niet tijd, wat het gewoon moet doen. Wat als ik dich niet kan laten gaan. In de Hit Top 10 is dit de nummer 3 van deze editie. We gaan naar Helden toe. Daar woont Aniek Mommers, speelde in verschillende musicals, stond op een cruise en brengt ook eigen muziek uit. My Song vorig jaar en nu een nieuw nummer, All That I Can Be. Ze deed ook een gooi met een nummer. Het zou wellicht dit nummer kunnen zijn, we weten het niet precies, voor deelname aan het Songfestival. Nou, dat werd uiteindelijk, we weten het, Joost Klein. Hier in de Hit Top 10 op nummer 3 is dit Aniek Mommers met All That I Can Be. It's time for me to be all that I can be. I am strong on my own. I can fly, and I don't need you by my side. 'Cause I will become a star and shine so bright. And I will no longer hide my light. I can make it. I can break through all the hurt that came before. De Heldense Aniek Mommers op 3. We gaan naar Panningen-Kapel. Daar is Ton Engels actief. Al vele jaren brengt binnenkort een nieuw album uit. Dat zijn covers, hertaald of vertaald naar het dialect. Een vrije vertaling. En een van die nummers heeft hij nu uitgebracht. Samen met Bart Storken op een nummer van Elvis. Roos en de Boomers, zo heet het. Dit is Ton Engels op nummer 2. Mijn lichting heeft verzaakt. Zal ons een tijd wel duren. De boomers en hun hebzucht. Eindredacteuren. Dat was nummer 2 voor deze maand. Ton Engels. En die blijft nog wel eventjes hoog in de lijsten, denk ik. Tijd voor de nummer 1. Daar vinden we een muzikant die vaak in en op de achtergrond staat als producer of als gitarist. Maar nu heeft hij zelf ook een nummer uitgebracht en zingt hij zelf. Hij komt uit Kessel en heet Jerome Lenders. Heeft nu een studio in het zuiden waar hij als producer flink actief is. En heeft een speciaal nummer gemaakt op zijn band met zijn ouders. En ja, dat je toch wel zuinig moet zijn op al die dingen die je meemaakt. En dat je later pas ziet hoe goed je het hebt gehad. En dat nummer, dat bezingt hij in Voor Altijd. Dat vinden we in deze Hit Top 10 op nummer 1. Dit is Jerome Lenders. Du gafst mich gestern, nu echt dich morgen. De Sorgen, die kommt nicht langer ungut gesprochen. Schau dir, der bist ich, auch mit einem Ton auf dem Gesicht. Wenn man nicht war, en stop nu met klagen, en pak nu de hand, der bringt dich weer betere dagen. Schau dir, der bist ich,
En met Jeroen Lenders eindigt deze top 10. Van alles wat dus. Van Minsekinder, Herfst aan de band, Limbo Project, Cornelius Leonardus, het Nevenproject, Bad Graaf, Frans Hermans in de Zijlmans, Annick Mommers, Ton Engels, Bart Storken en Jeroen Lenders. Dus allemaal verzameld in die top 10. Je luistert hem hier via deze podcast en natuurlijk op de kanalen van Omroep PNM. Tot zover deze podcast. Bedankt voor het luisteren en graag tot volgende maand. PNM Podcast. Omroep PNM.